vastelavond vieren, vrolijk van Maastricht. Zie dat je op dit spoormoment Europrins kan assisteren en kan verderen. Ik geef het woord aan de president van de Maastrichter vastelavond, de heer Henk de Jong. Dankjewel. Lief vastelavondsvriend. Het waren een magnifieke vastelavond. En om u daarvoor te bedanken wil ik Geren het woord geven aan onze stadsprins Oscar de Eerste. Leef vastelavondvierend volk van Maastricht. Het wordt gewoon echt geweldig. Het wordt heerlijk. Ik heb samen met u mogen genieten van iedere minuut de afgelopen 3 dagen. Het wordt geweldig, fantastisch. Bedankt en een ontzettend grote merci en een hele diepe chapeau. Bedankt, bedankt, bedankt. Leef vastelavondvierend volk van Maastricht. Ik hou van u. Ik heb u in mijn hart zitten en dat geeft er doet me goed. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Hip hip hip. Hip hip hip. Hip hip hip. En roep hem met me goed voor de laatste keer. Lang leven stadsprins Oscar de Eerste. Hip hip hip. Hip hip hip.
Maastricht.